vieren. Nee, mag ze wel meer hoor, mij niet uit. Even een pauze weer winnen. Ik kan niet het wat zeggen nou, maar zo was er nog niet bij. Ik ga gewoon wel, ja. Ja, dat is wel heel erg niet bij. Jij vandaag? Ja, stokje. Wat? Hoe is het gaat? Is het derde? Sortee van JW. Vier. Ja, precies. Kijk op hoekipnederland.nl. Kip. Dit is gewoon door. Er is meer zin dan een bak. Nou is het een strak bij. Tussen 12 en 1. 5! Gijs stelt je in 1 minuut tijd allerlei vragen. Weet jij binnen deze tijd het verboden woord niet te gebruiken? Dan win je €100 cash. De keuze is aan jou om verder te spelen. Win je nog meer? En Martijn Wisseling. Alles prijs. Nog 2! Verboden woord. Vanaf maandag iedere werkdag bij Gijs Staverman. Ja. Het verboden woord. Lees je We woord. moeten deze heel langzaam vullen, heel langzaam. Het is nu tijd om te zomerlezen. In de zon genieten van een goed boek. Ook zo zien om te zomerlezen? Ga voor de mooiste boeken naar boekhandel of bibliotheek. Nog eentje? Een idee voor iedereen die slimmer wil sparen. Mag eten? Sparen gaat veel beter als je een concreet doel voor ogen hebt.